Picado is een mooie techniek, een moeilijke techniek, vooral live als je voor het publiek speelt. En ik geef je hierbij wat tips wat mij veel heeft geholpen. Het is namelijk een groot verschil tussen het aardig in de vingers hebben en het kunnen beheersen. Je hebt je wijsvinger en je middelvinger. En als je zo speelt, valt die mooi. Dat is een makkelijke, noem ik het. Dit is een moeilijke. Want dan moet je hem over stretchen, zie je? En daar gaat hij vaak fout. Dus dit is altijd een fijne. En deze niet. En als je gewoon een Friese toonladder hebt, die kennen we allemaal. Daar zitten ze dus natuurlijk allebei in. Dus om dit te oefenen, begin je heel erg langzaam zonder linkerhand. En dan raak je je nagel en het vlees. En dan hier ook. En dat moet je echt gaan voelen. Dus als je er niet echt geconcentreerd bent op dat gevoel, dat je ze echt raakt, dan moet je nog niet echt beginnen met de oefening die ik je zo meteen geef. Maar concentreer je echt dat je het voelt, dat je beide voelt. Beide vingers goed die toppen voelen. Als dat lukt, dan gaan we deze doen. En dan kan je een andere snaar pakken. Dan kom je helemaal naar onder en weer terug. Dus wat je doet, een makkelijke, een moeilijke, een makkelijke en een moeilijke. Dus wat je nu doet is je hand laten, je vingers, heel je systeem wendt aan het moeilijke en het makkelijke. Dus dan ga je ook niet meer zo snel smokkelen. Hè? Sommige mensen smokkelen, doen stiekem snel 2 keer deze vinger en dat ga je toch horen. Dat is niet mooi. Hè? Dus als je dan dit loopje hebt, bijvoorbeeld gewoon een picado terug. Begin dus met deze vinger, met vinger I. En je eindigt ermee. Maar je kan ook met je middelvinger. Kan ook. Hè? Dus dan maakt het niet meer zoveel uit. Nou, dit is één van de vele details in de picado, maar wel een van de belangrijke. Dan hebben we het over de duim, die je niet gebruikt, maar wel heel belangrijk is. Ik speel weer een heel eenvoudige Friese toonladder en dan gaan we kijken wat de duim moet doen. Nou, je ziet het al, hij heeft contact op het hout, echt altijd. Dus je laat het niet los. Kijk. Misschien hier, maar omdat je dan de snaar raakt. Als je de snaar raakt is oké, maar hier raakt hij niet de snaar. Dan mag je niet het contact met de gitaar verliezen. Hetzelfde als de linkerhand, dat is een beetje een zijspoortje, maar je hebt altijd contact hier ook op het hout. Hè? Als je hierboven speelt, dit kan niet. Dan raak je ook weer, dus dan zie je altijd, weet je, dit kan je wel, het komt je bekend voor, hè? Die duim daar. Dus dan komt die daar te staan. Nou, hier is eigenlijk hetzelfde. Maar het moment, wanneer en waar die precies naar de snaar gaat, is bij iedereen een beetje verschillend, maar wel belangrijk. Laten we eens analyseren, langzaam te spelen. Ja, dus hier merk je dat je op de G-snaar komt hij op de snaar. Dus kijk goed. Dus nog een keer. Op de G-snaar komt hij op de snaar. En hij laat daar ook weer los. Dus de G-snaar is een beetje bij mij het moment waar de duim van het hout op de snaar komt en weer terug. En je ziet dat hij eigenlijk gewoon valt. Hè? Hij valt gewoon net als een vinger. Dus hij blijft op het hout, komt daar en gaat weer terug. Dus deze beweging maak je. En dan elke keer blijft de hoek hetzelfde. En hoe je dit gaat oefenen is weer net als altijd.
Je kan ook zonder linkerhand beginnen. Hier zie je. Ja? Nou, dat is weer een klein beetje hulp voor een steeds betere picado. Wat ook belangrijk is, als je dus dit soort loopjes hebt, pak weer de eenvoudige Friese. Dit soort loopjes, dan merk je ook dat je hand gaat ook helemaal naar boven en weer terug. En bij veel mensen loopt die ook niet recht. Dus dat is ook een probleem. Hè? Dus dan je kan jezelf technisch in de problemen werken of qua geluid. Hè? En daar is eigenlijk een hele makkelijke oefening voor. En dat zal ik je even laten zien. Ik zeg al, ik vind het altijd een beetje flauw. Ik weet niet waarom, maar dit is wel heel erg leuk ook hoor. Dus plak een stukje plakband op je goldbeer door. Niet op het hout graag. Doe het wel loodrecht op de snaar. Hè. Druk hem niet te hard vast, hoeft niet. Ik speel mijn picado meestal hier. En dan doe je hetzelfde loopjes net. Ja, zie je? Ga voor de spiegel zitten. En speel gewoon op de lijn. Hè. Dus dan, als je het goed oefent, dan zal je zien dat dat probleem snel getackeld is. Vind je dit leuk? Kan je hier beneden abonneren en dan tot de volgende keer.